We zijn hier vandaag op Manchet in Denderleeuw. Ik ga vandaag jullie in deze sessie een paar tips geven dat ik deze koudere periode aanpak. Dus ik ga even met jullie overlopen wat dat ik doe. Altijd goed afwegen, ongeveer dat je dezelfde verhouding hebt. Dus wat doe ik? Nu 50% van deze fishmeal houdende voeder. En daar gaan we nog een method mix bij doen. Die een heel goede plakeigenschap heeft. Daar ga ik wel het dubbele van in doen. Van het vismeelhoudend voeder. Dus een verhouding 1:2. En voor extra attractie ook bij mijn voeder nu het water maak ik iets zoeter. Niet te zoet, maar toch iets meer attractie met een kleine booster erbij te doen. Dus gewoon in dit geval nu banana. Ik weet dat ze dat hier graag hebben. Ik lust het ook graag, dus ja. We gaan 2 dopjes banana bij ons water doen. Doe je een booster niet zomaar gewoon bij je voeder. Dat mengt gewoon niet goed. Doe het bij je water en dat mengt gewoon veel gemakkelijker. We gaan er een beetje water bij ons potje doen. En mijn goede raad is voor als je je voeder klaarmaakt, het water in poses bij doen. Niet te veel in één keer, laat het voeder goed het water optrekken en dan kom je tot een goed resultaat. We gaan dat nu doen. De eerste keer bevochtig het en dan laat ik het wel 10 minuten staan dat het goed kan intrekken. En dan gaan we het nog een tweede keer bevochtigen. Dat is altijd het beste resultaat. Dus een beetje water bij, goed omroeren. En bekijk er altijd goed van, heb ik nu op het moment nog een beetje nodig water. Het voeder is al goed aan het optrekken en we gieten nog wat bij. Voilà. En dit laten we nu 10 minuten zo staan, dat het vocht goed kan in het voeder aantrekken. Terwijl gaan we ook nog, toch nog ons 30% pellets afmaken. Dat zijn kleine macro's, vismeelhoudende pellets. Zodat we toch in de sessie kunnen kijken van, hebben we meer pellets nodig? Hebben we echt veel vis op ons plek dat het echt nodig heeft voor pellets te hebben? Dan kunnen we toch bijvoederen. Maar in het begin echt 30% pellets, 70% voeder en 30% pellets. Pellets ook gewoon, pak altijd heel gemakkelijke pellets die je niet moet afgieten. Dus dat gewoon simpel pelletsbakje in en gewoon water bij doen. Tot bovenaan de pellets en ze rustig laten zwellen. Dit geldt ook voor pellets, je kunt altijd een beetje water bij doen. Als ze meer moeten plakken, kun je er altijd bij doen. Dat geldt voor de meeste pellets. Nu gaan we even wachten en dan gaan we dat voeder, het water laten optrekken en dan kunnen we straks de volgende bijwerking doen voor ons voeder. Soms krijg ik van jullie ook de vraag van hoe tuig je je hengel op? Demonteer je hem volledig? Of op welke manier doen wij het nu? Ga ik jullie even laten zien. Dus je hengel altijd goed opwerken. Hem stevig vastmaken in de straps die daarvoor bedoeld zijn. En ook een paar details die heel belangrijk zijn voor de bescherming van je hengel. Dus gebruik altijd protection sleeves langs beide kanten, dat hij stevig vast zit. Soms krijg ik ook de vraag, mensen die gewoon volledig de method opstelling demonteren, dat is niet nodig. Dus na een paar sessies kan het zijn dat je zo de eerste 2 meter van je nylon moet vervangen, omdat die veel bij obstakels geblokkeerd geweest is of een beetje uitgerafeld is. Dan is het nodig voor even de eerste 2 meter ervan af te halen. Maar zolang dat er niks aan is, laat ik alles ook zo. Dus bij ons systeem is het heel gemakkelijk. Laat gewoon de stand van je method hangen. Dus de top heeft niet meer het gewicht van de method. Op het moment dat je hem monteert, heel simpel, weer in elkaar steken. Altijd letten op de richting van je ogen. Een keer controleren, engel omdraaien, zien dat de ogen mooi gelijk staan. Heel belangrijk ook, eens controleren of dat de feedertop op een goede manier erin zit en stevig genoeg dat je hem niet meegooit.
En dan als laatste gewoon method bevestigen op ons heel simpel en gemakkelijk systeem. En nee, het is niet nodig voor telkens heel die montage te demonteren. Voilà, een onderlijn eraan en ik kan beginnen vissen. Zo win je tijd en zeker als je wedstrijden vist is die tijd maar beperkt. Ons voeder heeft 2 keer bevochtigd geweest, we gaan het zeven. Ik zeef het 2 keer. Dat is heel gemakkelijk met ons zevenset. Hier heb je zeven in van 6 mm, 4 mm en 3 mm. Heel gemakkelijk ook. Gewoon kan je veranderen. En heel makkelijk een ander diameter van 7 insteken. Maar we gaan eerst met de grove. Ons voeder 7. Dat eerst de grote stukken eruit zijn. En dat doen we ook gelijkmatig. Niet volledig. De zeef kan vol gooien. Dat heeft geen nut ook, want dan verstop je gewoon alles. Dat is bij elke zeef en dat is gewoon niet handig. Dus gelijkmatig voeder erop doen en gewoon mooi doorwrijven, zodat je de grootste brokken eruit hebt. Hè. Gewoon, je kunt er een keer mee werken ook. Je ziet, die grote brokken komen van boven te liggen en ja, dat is gewoon handig. Hè. Als die erdoor is, verander ik gewoon een diameter van zeef en gebruik gewoon de 3 mm zeef. Als ik direct de 3 mm zeef ga gaan nemen, gaat het mij ook veel langer duren voor dat te zeven. Dat is gewoon niet handig. Dus doe het gewoon in een paar stappen. Eerst grof en dan de fijne zeef en gaat veel vlugger klaar zijn en veel handiger ook. We gaan het voeder terug weer overzetten. En terug ons zeef met de fijne mesh, je ziet. En daar ons voeder door laten gaan. Doordat we het nu al een keer gezeefd hebben, gaat het heel vlug en heel gemakkelijk door die fijne mesh. Je krijgt ook een andere structuur van je voeder als fijner is. Hè. Ik zal je dat even laten zien. Kijk, het verschil tussen fijn en grover voer. Er zit ook meer lucht in je voer als je het goed gezeefd hebt en houdt ook veel beter op de method. Dit kan even rusten en nu gaan we de rest van ons materiaal opstellen voor te vissen. Hè. Al een paar metals gezet en we krijgen toch af en toe al een klein tikje. De vis is voorzichtiger, het duurt iets langer allemaal. Wat ik nu doe is echt lezen van op hoeveel tijd krijg ik een paar tikken, ook altijd timen, alles timen, dat je een regelmaat krijgt. Iets neutraler aas kan soms beter zijn als heel kleurig aas. En dan ga je soms in een periode in dat het echt kleurig moet zijn, dus let heel goed op wat je doet. Ga niet de hele dag gaan vissen met één bepaald kleur van aas. Als ze er niet op nemen, werkt het die dag niet. En verander het dan regelmatig, totdat je die gepaste kleur gevonden hebt, die dat ze willen van wafter die dag. Wij eten ook niet elke dag hetzelfde, dus, en dat geldt ook voor de vis. Hè. Zo, dat was de eerste beet. Zoals je zag, die was heel voorzichtig. Heel voorzichtig. Typische winterbeet. Zo. Echt, de vis aast niet super hard meer. Door het gebruik van een heel lichte top zie je toch echt de actie op de top goed. En ja, toch een mooie aanbeet dan uiteindelijk. Hè. Omdat je zo'n zachte top gebruikt ook. Hè. Dus al bij al geeft hij toch nog een mooie weerstand, de vis. Ik vis vandaag ook veel lichter dan dat ik in de zomer zou gaan doen. Ik vis nu met een onderlijntje van 1800ste. Haakje 16. Allemaal een klein beetje lichter, een beetje subtieler. Om toch die aasaanbieding mooier te zijn. Er zit toch nog wel even in.
Moet je kijken. Mooi gehaakt. Mooie aanbeet. Mooie eerste vis ook. Zo, heb je de ongelooflijke beet gezien? Hij trok hem helemaal krom, helemaal krom. Helemaal. Ongelooflijk. En hier is hij dan. Je had het niet geloven. Die is dus gehaakt in de bekken. Deze jongen gaat groter worden. Als je niet oplet, gaat de bel. Hè? En dan moet ook Wim zeggen van David, je hebt een beet. Ja. Valt ook voor, hè. Dat is vissen met personeel. We zitten dus vandaag op Manchet in Denderleeuw. De ene put heeft een wat grotere vis dan de andere. En deze, we zitten op een stukje van die genaamd is Gaston. Heeft een wat kleinere vis. Maar heel gezonde, leuke vis voor te vangen. Het zijn mooie gezonde karpertjes. Die toch nog een beetje levendig zijn en voor deze periode van het jaar, het is koud. En voilà, terug weer heel mooi van onder gehaakt. Mooie sport zo. In ons gamma hebben we verschillende landingsnetten. De meeste die ik gebruik is een fine mesh en een rubberen net. Nu ga ik even aan jullie uitleggen waarom ik beide gebruik. Dus de fine mesh gebruik ik heel veel met de method. Gewoon, het woord zeggen, het is wel wat fijn, fijne mazen. Dus je dumbbelleken of je wafter of je, gelijk wat je gebruikt voor te vissen, gaat er zomaar niet doorvallen. Hij gaat er niet doorvallen en ben je hem ook niet telkens kwijt. Dat is heel belangrijk bij die fine mesh. Dan hebben we ook modelleken, de karp rubbernet. Ik gebruik wel de karp omdat ik altijd groot formaat nodig heb. Waarom rubbernet? Dat is gewoon als we vissen met aas, pieren, maden, verdevaas. Die weerhaak die we nodig hebben voor te vissen met aas blijft minder vlug hangen in die rubbernet. Dat is gewoon veel handiger. Dus maak gewoon een goede keuze bij je landingsnet. Ik merk dat er echt meer vis is. Ik ga iets meer pellets in mijn method doen. In plaats van 70-30 verhouding gaan we nu 50-50 beginnen geven. En we gaan dat doen totdat de beet een beetje wegvalt. Zo moet je feitelijk de hele dag opbouwen en aftasten van wat doe ik. Geef ik wat meer, geef ik wat minder. Want let op. Alles wat dat je erin steekt in het water, van voeder of van pellets die te veel is, kun je er niet meer uithalen. Dus heel voorzichtig aanvoederen en dan krijg je deze beauties op je plek. Hè. Zo ja, we gaan nu weer zetten.
Dit was dus mijn laatste beet van vandaag. We hebben een hele mooie sessie gehad. Met heel veel vis. In het begin was het wat moeilijker met koude weer. We hebben wat moeten zoeken naar het juiste aas, welke kleur. Dat is allemaal goed gelukt vandaag. En zoals je ziet, het is een mooie sport. Als je een beetje aanpassingen maakt, kan je toch een mooi resultaat bereiken. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben van ons filmpje. En vergeet jullie niet te abonneren op ons YouTube kanaal. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.